Tientallen pluimveehouders denken aan een rechtszaak tegen de NVWA. Ze vinden dat de NVWA nalatig is geweest. Advocaat Piet Hein van Spanje van ANS Advocaten staat de pluimveehouders bij. In zijn ogen heeft de NVWA niet op de goede manier gehandeld. Dat is ook de reden waarom wij naar zijn gaan kijken. En als je ook ziet hoe een Belgische overheid al vindt dat de Nederlandse overheid te laat heeft gehandeld. En als we ook zien hoe de Belgen dat aanpakken. We hebben wat rapporten gezien van de Belgen. Die heel gedetailleerd dat allemaal beschrijven en nauwgezet onderzoeken. Dan weet ik niet in hoeverre de NVWA inderdaad vrij uitgaat in dit dossier. Het kan wel een lang proces worden. En of de pluimveehouders die tijd hebben, is nog maar de vraag. Ik zeg natuurlijk nee, die tijd hebben ze niet. En als ze die tijd niet hebben, dan zou je moeten kijken, van, kun je op een of andere manier een voorschot krijgen. Ze zijn ook niet verzekerd, dus dat is echt een lastig verhaal wordt dat. Ja, maar tegen dit kun je ook niet verzekeren, heb ik begrepen van een aantal pluimveehouders. Nee, het is onverzekerbaar. En er wordt dan gezegd van ja, het is normaal maatschappelijk risico wat je loopt, hè, normaal ondernemersrisico. Ja, dat is natuurlijk waar. Maar anderzijds hebben we niet voor niks een waakhond die er bovenop moet zitten om te zorgen, hè, dat dit soort dingen niet kunnen gebeuren. Of de rechtszaak kans van slagen heeft, is ook nog niet duidelijk. Twee dingen, hè, gelijk hebben, gelijk krijgen. Je kunt wel het gevoel hebben van nou, dit is onrechtvaardig, hier moet wat tegenaan worden. Maar om dat ook in een, zeg maar, in een uitspraak van de rechter te krijgen, ja, dat is een heel proces. Maar goed, dat zijn wij wel zo gewend natuurlijk.